In 2001 schonk Martjen de Jager uit Kolm een oud familiestik onder het Fries Museum. Een zilveren riem met 2 chatelaines. Deze sierlijke riemen, met kettings, dat vooral je iets bij gelijk kaaien, een skere of nagerij onhangen, wienen in de 18e en 19e eeuw onmisbaar in het dijstig libben. Nu komt het familiestik weerom naar Kolm. Het Fries Museum is op paard met dit bijzondere Kolmer erfgoed. Nou, we hadden het meegenomen omdat het eigenlijk een Kolmer erfstuk is. Dus we zijn hier in Kolm en het idee van dit project is een beetje dat we naar de locatie gaan en iets meenemen wat ik echt uit die locatie komt. En in dit geval is het dus een familie-erfstuk wat oerjong is van mem op dochter. Wie ben natuurlijk heel erg blij dat ze dat schonk had in het museum en dat we het nou snel te kennen in Kolm is wel heel erg leuk van je daar. We doen dit project om eigenlijk op een toegankelijke manier met mensen in gesprek te gaan. Dus het idee is om naar de mensen te gaan. En echt dat gesprek op te zitten en te zeggen van, goh, wat roept dit object bijvoorbeeld bij je op? Want heel veel mensen gaan toch een bepaald beeld bij een museum of ben misschien nog nooit naar een museum geweest. En dan is dit een hele leuke manier om een eerste indruk te krijgen en misschien ook een eerste kennismaking met u is. En misschien is het dan heel leuk om een keer naar jou te gaan, toch wel. En wilst de zilveren riem pronkt om de paspop, meid je de band haar een eigen mini-chatelaine.